Willem. Oh, Willem, Ja. jongen. Maar wie krijgt aan de dik aan timmeren? Ja, we willen Kom erbij. bezig. We gaan naar jou. We zijn naar de kantine. En ja, Ah, jongen. zie je, we hebben onze collega's ook bij u. Ze heet Charles, die rent erom. Stief weer even Ja. op. De binnenboeren nu ze dood en de stellen die het. Wij zijn op akkoord met de tong aan zet. Wat zoes, raakt op zingt de blues. Hoi, ik ben Daisy van Las Bandidas. En ik ben Steen van Las Bandidas, drumster. Ik speel gitaar. En Steen die timmert Jood aan de dik en normaal op drumstel. Ja, zo is dat. We halen je nog een bijbaantje, maar zodra het kind maatje wij de oerstap naar het rock'n'roll bestaan. Heerlijke set, mijn rock'n'roll noemers. Uit de jaren 70 vooral. En 60. En 60. En het is een prachtige nieuwe noemers hebben we er ook in. Dus dat is wel echt heel leuk. En we maken er echt even een heerlijke show van. Vrijheid is voor mij dat alles en iedereen die libbet vrij wezen kan. Ja, voor mij geldt ook, dat is waar zoals best. En dat is net behind wust, nou ja, wat voor regeltjes dan ook. Dus het mooiste zou ik vinden dat er minder regeltjes moeten wezen. Over het algemeen vinden wij ons net zo behind, want wij doen gewoon wat wij heel erg leuk vinden. En dat vinden we heel belangrijk dat we dat doen en dat we, daarmee genieten. Ja, en dat we dat ook als badskip Troja. We zullen straks ook een theatervoorstelling doen en dan gaat ook over die geluk vinden en vooral die hartvolgje. Ja. Dus Dwan was echt worst. En ja, iedereen vindt wel ergens wat van. En dat vind ik zien we eigenlijk van, wat is jouw mening? Ik denk, ja, een andere mening, dat boeit net altijd volle. Zo wie mijn high-tech en ik hoop wat meer in die geest te leven. Ja, bij mij is het gewoon wel gezegend veel, hè? Dat we hier Dwan kennen wat we willen en dat we alles gaan en dat we naar de winkel kennen en naar squallen kennen. Dus daar ben we ons ook wel heel erg van bewust. Ja, en soms denk ik wel van, oh ja, hoe is het voor de nieuwe generatie? Kan die dat dan ook nog wel zo uitvoeren? En zich vieren zoals wij dat nou nog gaan. Ja, maar wij is best voor Dwan. Ja, precies. Wij proberen dat het wel een mooi stukje muziek. Is het bevrijdingsfestival nog de vorm om vrijheid te vieren? Is het een goede vorm? Of? Ik denk altijd dat het mooi is dat je even echt bewust stilstaat op zo'n dag. Van waarom vieren we dit? En waar komen we bij? Maar natuurlijk is de wereld, die staat ook in de bron, er is zo volle oorlog. En ik denk wel dat het mooi is dat je zo'n dag even echt maar snel dat vieren, dat het gelukkig in Nederland en Europa wel redelijk, nou Europa natuurlijk net, maar wel, nou ja, hier en daar wel nog bijna veilig is. Dat je zelf dat je best voor Dwan mutten, maar je zien al. En dan is een festival wel een goede manier? Altijd. Ja. Alles mee samen. Muziekmeidje is denk ik wel altijd een positieve manier om het leven te vieren. En de vrijheid. saamhorigheid dan te ervaren. Hè? Hoe mooi is het dat je meisje dan genieten van hetzelfde soort, waar je dan voor gaat, de muziek in dit geval. Ja, Wordt 4 maaien? ja leuk, Zeker. vandaan. Altijd. We zien hem graag. Hey.